nu was die staat. Ja, dat allemaal. We hebben weer een nieuw record gezet. Een record. En dat staat op 6496 domino's. Dus we hebben, als de link stopt, moeten we er 100 van aftrekken. Dus het thema is domino spectacular. Dus we zullen nu van de ene kant naar de andere kant zul je wel een beetje verbaasd staan. Dus het vorige record was 5522 domino's en nu gaan we dat proberen te verbreken. Maar hier zijn onze bouwers Ellie! Ik ben 10 jaar. Kimberly! Ik ben 9 jaar. En Kim achter de camera! Voor we beginnen gaan we eerst een keer de dingen uitleggen. De dinges, kijk de dinges. Allemaal de dinges, kijk de dinges. We beginnen met de stad. Jans, kun je erin doen? Die W en die T? Nee. Oh shit. Dan gaan we lopen we door en gaan we naar de mini-domino. Ja, wat mag Dat dat zijn, omgekeerd is 6628, maar dat is hier 8291. Dat is voor de stand. Dag Jans. Dan gaan we naar de domino kaarten, waar mooi velden. Maar ondertussen gaan we naar de smiley. Dat van ik. De smiley en de radiozender. Dan gaan er 2 lijnen spitten en het is geen 1 record dat we zetten, maar 2. Het langste wel. We gaan dan door naar de letters van de bouwers en bij de grote steden is de grand finale. Oh wow. En de eerste steen wordt omgooid door mij. Oh, zo, voorzichtig Jans. Go Jans. Go Jans. Ja, voorzichtig. Ja. Oké. 5, 4, 3, 2, 1, go! Oh, dat was het. Allee, ho. Jij, mijn ding lukt. Ja! Ah ja. Ja, maar wacht even. Dat morgen hier? Dat is hier het zeggen, maar ja, dat is niet echt moeilijk. Maar we gaan beginnen met... Maar nee, Natal. We gaan beginnen met de stelling. Oké, jullie beginnen hier op de stelling. Ja, wij beginnen hier. Moeten we altijd wat doen? Oké, maar nu gaan we tellen. Zo, doe je het. Ja, we zien het terug naar de reclame. En dit zijn de oké, dit is er in de Nee, dat moet een beetje afgerust nog zijn. we hebben het zelf. Maar wacht, ja, zijn een kind. Moet er een hoog van worden. Die blokjes. Dat betekent alleen die tellen. En alleen die en dan min 600. Tadaa. Ja, 14 min 600. Nee, zet hem in een 14 min 600. En 200. Nee, moet 200. Hier staan er 203 nog recht. Ja, 14 min 600. 14 min 600. En 500. Wacht. Maar 500 af. 500. Nee. Ja, het is zo. Ah, Wacht. En ik dan... vind wel wat moeder als je dit hier maar. We gaan niet roepen! Zeg je dat? 6000 Oh, hoe moet nou aan? of 25 stenen! Ik ben de best. En die hebben dat allemaal wat. En nu heb ik niet. Ja. Oh, dat gaat zo. Ja, en dan niet. Wacht. Ja. Je gaat nog. Salut. Kijk. Nee.
De garden. Oh, de garden. En zit er weer los, dat ik bij. Dan moeten we niet lachen met de jongen. Ja. Dank jullie allemaal voor het komen naar ons cirkel. Dankjewel. En dan moet je weer terug. Gaat ze dat allemaal opnemen? Ja, kom op. Bouwers moeten dat gewoon... Maar dan komen ze weg. Ja, ik heb niet nog een jaar.